De inrichting van de rond is klaar en er ontbreekt nog maar één ding. Maar voordat dat boekje komt te lezen, moet de ziel wel om de list maar eerst van de Italianen voldwaan. Dat betekent dat de temperatuur gelijkmatig wezen moet. Dat het licht net meer wezen mee dan een bepaalde hoeveelheid licht. En dat is minder vaak dan dat je makkelijk belezen kennen. Om te voorkomen dat het boek verkleurt natuurlijk. Er moet eens een dijlicht bij komen, want in dijlicht zit bijvoorbeeld UV. Verder is voor het boek van de lijouter Franciscus de Geest een reisverzekering aansluiten van €1.000.000. Het komt er dus voor Tresor wel even op aan. Het is voor u wel heel spannend nog. Maar we hopen dat ze het schenken dat we alles doen die om het boek zo goed mogelijk hier te houden. En ik dat meestal het schenken, maar ik dat het boek uiteindelijk niks opkomen zal. En dan helpt Bielstra het boek uit de kloes. Allereerst zal ik het, maar het gaat om een replica van het echte boek. En dat helpt het nevens de organisatie net bij het origineel. Ja, dat verkeerd om. Ja, die echte, die jouwt was dat dan heet een historische sensatie. En dat heeft bij een replica vaak net. Dan denk je soms wel van, hier lijkt het wel echt. Maar als je je indenken kennen, en dat had met je fantasie te maken, dat iets is wat meer dan 300 jaar maken is, dan jouwt dat een extra gevoel wat ooit net teweeggebracht worden kan dan mij het origineel. Als alles goed gaat is het boek van Manlio te zien bij Tresor. Eind december gaat het dan weer om naar de Biblioteca Nazionale in Rome.